Ha, goeie. Hoi. Wij zijn van Omroep Friesland. Ja. En we zijn op zoek naar iemand die dit even voorlezen wil. Beste heersjokkers, welkom bij de Hienstekeuring. Arende Toonsdie kon je me heerst in naar een reportage over Nisse 444. Het hinder is vaktrog echt Peert Seersma en het is haar eerste goed kade dekhienst. Ze binnen dus Stiege Grutsk. Dat geldt ik vertelling de boer, want hij is de eigenaar van het hinder. Joet is de spannende dag, want Nisse 444 docht voor het eerst mooi onder hienstekeuren en elke nien is Stiege benijd hoe hij dwang dit. Hoi. Nou, succes. Nou, hoe is het? Ja, best, ja. Ja? Ja. Spannend? Ja, wel een beetje spannend. Jawel, ja, zeker wel. Ja, de vorm van de dag. Ja. Je stelt er goed voor, dus we zullen zien hoe het komt. Want ik heb zelf net zo vol met wan op zo'n dag als dit of wel. Nee, we kunnen hem een beetje poetsen, we kunnen ze mooi ervoor zetten. En dan moeten eigenlijk van de voordeel dingen. Hè. Ja. Het is, we zien al een rust, gewoon kalm bloeien. En dan wil je ook praten hebben, dat moet je doen. En dan is het vorm van de dag, hoe reageer je in die arena. Ja. En dan zo het. Nou ja, hoe is het gevoel? Hoe is het gevoel? Nou, ja, het gevoel is goed, maar we worden steeds een beetje zenuwachtig en dat het wat dichterbij komt. Ja. Ja. Nog een hoek en dan is het zover. Ja, dat wordt nog echt spannend. Ja, dat verneem ik wel wat. Ja. Het wordt iets wat minder, dus daar ben je wat rustiger van. Maar nee, we hadden er heel veel zin in. Ja. En prima, het gaat dus erom, als er geen leert wat er kan, is meer dan genoeg. Ja. Prima. Dus en we was je rustig aan. Ja. Nou ja, rustig, maar wacht wie je wacht je toch? Ja, ja. Zeker naar de wc al West, denk je. Ja, ik al. Ja, en proteïne krijg ik net door de niks hals. eten, Ik ja? moet, nee, je moet eerst maar in de baan wezen en dan eten we dan wel even. Ja. Want ja, je kent eigenlijk niks meer dwaan, Joet, of wel? Nee, we zijn helemaal overleven, maar we hebben alle vertrouwen in Charling en zijn fabriekteam dat er hem er top vast in had en dat er het gewoon dwang gaat straks. Ja. Want hoe werkt het correct? Want hij zit nou in een pool van jou. Rubriek 8. En daar zitten 4 hinders in. Ze worden alle individueel voorgesteld door de jury. Dan gaat de jury hun beoordelen. Dus je vindt iets van het rastype, van de bouw, stap en draf. Dan wordt dat, nadat ze alle 4 rond hebben, wordt dat afwogen. En dan wordt het op tal zet. Dus dan kiest op INA, INB, INC, IND. En de 2 kophinders, INA en INB, die mij altijd naar de finale, zeg maar, naar de kampioenskeuring. Ja? Nou, we zullen beleven. Ja, we zijn hier beneden. Die was aan rustig aan. Groen aan, bovenin, nee, nooit bovenin aan. Oude boven direct, zo ja. Beide aan, afgepakt staan. Aan het aanhouden, hè. Eraan houden. Aangeboden door Parkres. De eerste goal binnen. Nisse is de eerste in de ring. Ja. De debutant van de jonge groep. Een mooie bouwde hienstik, een mooi model. We hebben benijd naar zijn verrichtingen onderhaan hier. Nou, mooi krachtig in de bewegingen. Bloed ik in zijn front. Mooi verheven rennen. En echt dat het nog een jonger hinder is, hè? Maar voordat de ambiance hier van zijn hinder niet hier eerst komt, toch hoors is, moet ik eerlijk zeggen dat er mij valt hoe cool dat er eigenlijk bloedt. Er ben dan van die hinder, ja, die springen erom en haveren klap uit. Maar deze Nisse, die rent toch eigenlijk vrij constant wel terug. En jou toch een hele acceptabele eerste indruk. Rek het er even wat uit. Een nette ronde. Ja. Ze zien wat het wurg is. Dat ben je hem al. Mooi, hè? Dat vind je er al, hè? Ja. Hoe wie het? Hoe komt het? Hoe ging het? Goed. Ja, goed. Ja, goed. Hier rent heel mooi op eigen voeten en hier rent gewoon technisch gewoon heel mooi. Ja. Ik ben wel tevreden. Ik ben tevreden. Ja. Ja, nou is het wel. Ja, spannend. Nou, we zullen het weten. 2 gaan er terug is vrij wis, dus wie dat worden, nou. Ik door er net een zin aan hoe te zitten. Dames en heren, de jury heeft beslist op kop geplaatst. Pelle 5-4-5. Pellen op kop. Dan Rutger 5-4-6. Nisse 5-4-4. En Siebren 5-4-7. We hebben hier 4 prachtige nieuwe dekhengsten.
Dus ook al staat deze hengst nu op de derde plek, ook een hele mooie toevoeging aan ons stamboek. Een Nisse 544. Dank je. Nou, ze is maar. Ze is het maar. Nou, dik tevreden. Ja, zeker. Ja. Je kun je net ontevreden werden. Dus nee. Je hangt goed kunnen dekjes Oh, je rennen. Ja, en hier rond prachtig. Maar gewoon tevreden werden. Hartstikke mooi. Dat ben je weg, hè? Hartstikke mooi. Ja. Hartstikke goed.